Hallo en welkom bij onze podcast. Vandaag praten we over een heel belangrijk thema. Het gaat erom hoe je in het Nederlands over het verleden praat. Veel cursisten zijn daar bang voor. Ze kunnen zich voorstellen of in een restaurant bestellen. Maar zodra iemand vraagt, wat heb je gisteren gedaan, wordt het lastig. En precies daarom maken we vandaag deze podcast. We laten je zien dat het heel makkelijk is om in het Nederlands over het verleden te praten. Maar we willen je meteen iets belangrijks zeggen. Je hebt geen perfecte grammatica nodig. Precies. Je hebt geen lange of ingewikkelde zinnen nodig. Heldere en eenvoudige zinnen zijn genoeg. Over het verleden praten hoort bij ons dagelijks leven. We doen dat elke dag, vaak zonder erover na te denken. Bijvoorbeeld op het werk, met vrienden of met familie. Stel je voor, iemand vraagt je, hoe was je weekend? Of, wat heb je gisteren gedaan? Of, wat deed je vroeger? Dat zijn heel gewone vragen. En ze komen heel vaak. En precies op zulke vragen bereiden we je vandaag voor. Je hoeft nu niets te doen. Luister gewoon rustig mee. Maak het je makkelijk en geniet van dit gesprek. In deze podcast laten we je stap voor stap zien. Daarmee praat je rustig en zeker over het verleden, met vrienden, collega's of op het werk. We leggen je de structuur van eenvoudige zinnen uit. Zo weet je altijd hoe je kunt beginnen. Je leert ook simpele tips en kleine trucjes die je helpen snel te antwoorden. Bijvoorbeeld hoe je een zin duidelijk opbouwt, ook als je nerveus bent. Je zult merken dat het veel makkelijker is dan je denkt. En je hoeft niet perfect te zijn. Belangrijk is dat je je zeker voelt en begrijpt hoe de zinnen werken. Aan het eind deel ik nog mijn favoriete truc met jullie. Dat is een klein trucje dat mijn Nederlands echt veel beter heeft gemaakt. Het is een klein ding dat je elke dag kunt doen. Blijf dus luisteren. We pakken dit samen aan. Als veel mensen het woord verleden horen, denken ze meteen aan grammatica. Aan regels, tabellen en moeilijke vormen. Ja, veel mensen denken meteen, dat is te moeilijk voor mij. Precies, ze denken aan fouten, aan toetsen, aan school en dan komt de angst. Maar dat is eigenlijk niet nodig. Nee. In het dagelijks leven werkt taal heel anders. Mensen denken niet in grammatica. Ze denken in betekenis. Ze willen weten wat er is gebeurd. Precies. Als iemand vraagt, wat heb je gisteren gedaan? Wil die persoon gewoon een antwoord horen. Geen perfecte grammatica. En daarvoor heb je geen lange uitleg nodig. Veel cursisten blokkeren zichzelf. Ze denken te veel na. In hun hoofd zoeken ze naar de juiste vorm. En terwijl ze nadenken, zeggen ze niets. Precies. Maar hier komt het goede nieuws. Je kunt over het verleden praten zonder veel grammatica te kennen. Onthoud gewoon 1 belangrijke zin. Om in het Nederlands over het verleden te praten, hoef je maar 2 dingen. Zeg wanneer, zeg wat. Precies. Ik herhaal het nog eens. Zeg wanneer iets was en daarna wat er is gebeurd. Maar wat betekent dat precies? Dat betekent dat je eerst zogenaamde tijdwoorden moet kennen. Tijdwoorden zijn woorden die tonen wanneer iets is gebeurd. Precies. Deze woorden geven je zin meteen een tijd. Dan weet je gesprekspartner meteen dat je over het verleden praat. Oké, we beginnen met een heel belangrijk woord voor het verleden. Het woord is gisteren.
Gisteren is de dag voor vandaag. Dit woord gebruik je vaak in het dagelijks leven. Bijvoorbeeld vandaag. Vandaag is woensdag. Dan was gisteren dinsdag. En de dag daarvoor heet eergisteren. Dat is maandag. Zo kun je het goed onthouden. Precies. Dat vind ik heel handig. Ik denk dan aan mijn eigen dag. Vandaag ben ik hier. Gisteren was ik op mijn werk. Eergisteren was ik misschien thuis. Deze woorden helpen mij om mijn gedachten te ordenen. Ik weet dan meteen wanneer iets is gebeurd. Ja, en dat is precies het punt. Als iemand je vraagt, wat heb je gisteren gedaan? Hoef je niet lang na te denken. Je kunt gewoon met gisteren beginnen. Bijvoorbeeld, gisteren was ik thuis. Of, gisteren heb ik gewerkt. Dat zijn heel gewone zinnen. Nu kijken we naar tijdwoorden die wat verder terug liggen. Een heel belangrijk woord is vorige week. Ja, dat gebruik ik heel vaak. Vooral in het dagelijks leven of op het werk. Een week heeft 7 dagen. Van maandag tot en met zondag. Zeggen we vorige week, dan bedoelen we de week voor deze week. Je hoeft niet precies te weten welke dag het was. Het woord is genoeg. Precies. Je kunt bijvoorbeeld zeggen, vorige week was ik erg druk. Of, vorige week had ik veel te doen. Nu praten we over het weekend. Het weekend bestaat uit 2 dagen, zaterdag en zondag. Zeggen we vorig weekend, dan bedoelen we het weekend voor dit weekend. Veel gesprekken beginnen zo. Iemand vraagt, hoe was je weekend? Dan kun je antwoorden, vorig weekend was ik bij vrienden. Of, vorig weekend heb ik uitgerust. Ligt iets nog verder terug, dan kun je het weekend ervoor zeggen. Het weekend ervoor is het weekend voor het vorige weekend. Precies. Bijvoorbeeld, het weekend ervoor was ik bij mijn familie. Of, het weekend ervoor was ik veel onderweg. Hetzelfde bestaat ook voor weken. Ja, je kunt zeggen de week ervoor. Dat betekent de week voor de vorige week. Bijvoorbeeld, de week ervoor was ik ziek. Of, de week ervoor had ik vakantie. Deze woorden helpen veel als je wat preciezer wilt zijn. Nu praten we over tijdwoorden met jaren. Die gebruik je als iets langer geleden is. Ja, dat komt heel vaak voor. Bijvoorbeeld bij gesprekken over werk of een verhuizing. Een heel belangrijk woord is vorig jaar. Vorig jaar is het jaar voor dit jaar. Bijvoorbeeld, vorig jaar heb ik veel gewerkt. Of, vorig jaar ben ik naar Nederland gekomen. Bijvoorbeeld, vorig jaar heb ik veel gewerkt. Of, vorig jaar ben ik naar Nederland gekomen. Lotte, ik vraag het nu direct. Wat heb jij vorig jaar gedaan? Vorig jaar was voor mij een heel belangrijk jaar. Ik ben naar Nederland gekomen en alles was nieuw voor mij. In het begin was ik vaak onzeker en ook een beetje nerveus. Ik heb veel geleerd. Ik heb Nederlands geleerd, nieuwe mensen ontmoet en ben gewend geraakt aan het leven hier. Dat was niet altijd makkelijk, maar wel heel spannend. Dat klinkt als een grote verandering. Wat was in het begin het moeilijkst? Het moeilijkst was de taal. Ik begreep veel, maar spreken was lastig. Ik was vaak bang om fouten te maken. En wat heeft je daarbij geholpen? Kleine stappen. Ik heb elke dag een beetje Nederlands gebruikt. In de winkel, op het werk en ook thuis. Ik zei tegen mezelf, het is oké om niet perfect te zijn. Dat is een heel goed voorbeeld. Je gebruikt simpele tijdwoorden en vertelt toch veel. Ja, en precies zo voelt taal in het dagelijks leven.
Een ander belangrijk woord is een jaar geleden. Dat betekent ongeveer 12 maanden terug. Dat lijkt op vorig jaar, maar is iets persoonlijker. Precies. Bijvoorbeeld, een jaar geleden kreeg ik een nieuwe baan. Of, een jaar geleden was alles nieuw voor mij. Nu gaan we nog verder terug. Bijvoorbeeld 5 jaar geleden of 10 jaar geleden. Dat gebruik je als iets al lang geleden is. Bijvoorbeeld, 10 jaar geleden woonde ik in een andere stad. Of, 5 jaar geleden veranderde ik van beroep. Deze tijdwoorden zijn heel handig als je over je leven praat. Vooral bij nieuwe gesprekken. Ja, je vertelt een beetje over jezelf. En je hoeft niet precies te zijn. Precies. Het gaat niet om wiskunde. Het gaat erom te tonen dat iets langer geleden is. Je kunt ook zeggen, veel jaren geleden. Dat gebruik ik heel vaak. Bijvoorbeeld, veel jaren geleden was ik erg verlegen. Of, veel jaren geleden deed ik iets heel anders. Deze vorm is heel relaxed. Je zet jezelf niet onder druk. Precies. Belangrijk is, je zegt eerst de tijd. Dan zeg je wat er is gebeurd. Bijvoorbeeld, 2 jaar geleden heb ik veel geleerd. Of, vorig jaar was ik vaak moe. Dat zijn eenvoudige, eerlijke zinnen. En ze zijn perfect voor het dagelijks leven. We hebben nu over jaren gesproken. Over vorig jaar en over dingen die lang geleden zijn. Dat brengt ons bij een heel speciale tijd. Bedoel je de kindertijd? Precies. De tijd toen je nog een kind was. Toen je klein was. Dat is voor veel mensen een emotioneel thema. Ja. En men praat er vaak over. Bijvoorbeeld met vrienden of als je elkaar beter wilt leren kennen. Dan vraag ik je nu direct, Marcus, hoe was jouw kindertijd? Mijn kindertijd was rustig. Ik ben opgegroeid in een kleine stad. Opgegroeid betekent dat je daar groot bent geworden. Precies. Toen ik klein was speelde ik veel buiten. Ik was vaak met vrienden op pad. Dat klinkt als veel vrijheid. Ja. Toen hadden we minder afspraken. Toen betekent in die tijd. Vroeger. En wat deed je graag als kind? Als kind speelde ik graag voetbal. Ik was bijna elke dag buiten. Dat hoor je vaak als mensen over hun kindertijd praten. Ja. Veel mensen zeggen, toen ik klein was, speelde ik veel. Of, als kind was ik erg actief. Actief betekent dat je veel beweegt. Precies. Ik was ook vaak bij mijn familie. Familie was toen heel belangrijk voor mij. Toen is hier weer een goed woord. Ja. Toen gebruik je als je over een bepaalde tijd in het verleden praat. En als je iets wilt vergelijken. Precies. Je kunt zeggen, toen was alles eenvoudiger. Of, toen had ik minder stress. Dat is heel typisch. Een ander belangrijk woord is de kindertijd. De kindertijd is de tijd waarin je een kind bent. Dus voordat je volwassen wordt. Precies. Je kunt zeggen, mijn kindertijd was mooi. Of, mijn kindertijd was niet altijd makkelijk. Ook dat hoor je vaak. We kennen nu veel tijdwoorden. Woorden zoals gisteren, vorige week, vroeger of toen. Die helpen ons bij de volgende stappen. Nu gaat het om typische vragen die mensen in het dagelijks leven stellen. Precies. Vragen die heel vaak komen. Op het werk, met vrienden of als je nieuwe mensen leert kennen. En veel cursisten zijn juist voor deze vragen bang. Ja. Maar met de tijdwoorden die we hebben geleerd, worden deze vragen veel makkelijker. Een heel typische vraag is:
Wat deed je vroeger? Deze vraag hoor je vaak als het over werk of leven gaat. Precies. Je kunt dan rustig antwoorden. Je hebt geen lang verhaal nodig. Een korte zin is genoeg. Bijvoorbeeld, vroeger werkte ik als verkoper. Of vroeger studeerde ik. Of simpel, vroeger werkte ik in mijn land. Dat zijn duidelijke antwoorden. Precies. Eerst het tijdwoord, dan zeggen wat er is gebeurd. Een andere typische vraag is: hoe was je leven eerder? Dat klinkt misschien moeilijk, maar het antwoord kan heel simpel zijn. Bijvoorbeeld, mijn leven was vroeger rustiger. Of mijn leven was eerder heel anders. Of eerder had ik minder stress. Deze antwoorden zijn erg persoonlijk, maar niet ingewikkeld. Precies. Je kunt ook iets vergelijken. Bijvoorbeeld vroeger en nu. Ja. Je kunt zeggen, vroeger was mijn leven eenvoudiger. Nu is het drukker. Dat is een heel typische manier van spreken. Nog een vraag is: wat deed je voor je werk hier? Deze vraag komt vaak op het werk of bij nieuwe collega's. Precies. Ook hier helpt dezelfde structuur. Bijvoorbeeld, eerder werkte ik bij een ander bedrijf. Of eerder deed ik iets heel anders. We hebben net over typische vragen en korte antwoorden gesproken. Vaak gaat het om één moment. Maar heel vaak praten we ook over routine. Dus over dingen die je regelmatig deed. Precies. Routine betekent dingen die elke dag of vaak hetzelfde waren. Bijvoorbeeld de ochtend. Veel mensen vertellen graag hoe hun dag vroeger begon. Ja, dat herken ik. Dan zeg je bijvoorbeeld: vroeger stond ik vroeg op. Precies. Of, vroeger dronk ik 's morgens altijd koffie. Als we over routine in het verleden praten, gebruiken we vaak simpele werkwoorden. Werkwoorden zoals opstaan, aankleden of ontbijten. Precies. Bijvoorbeeld, ik heb me aangekleed. Of, ik heb ontbeten. Dat zijn heel alledaagse zinnen. Ja. En precies daarom zijn ze belangrijk. Ze helpen je rustig over je vroegere dag te praten. Ik geef je een voorbeeld uit mijn leven. Vroeger stond ik 's morgens om 7 uur op. Daarna kleedde ik me aan en ontbeet ik. Dat klinkt heel duidelijk. Ja. En het is niet moeilijk. Het zijn korte zinnen, één na de ander. Je hoeft niet alles in één zin te stoppen. Precies. Liever meerdere korte zinnen dan één lange. Na het ontbijt ging ik naar mijn werk. Of daarna ging ik naar school. Daarna is ook een goed woord. Ja. Daarna laat de volgorde zien. Eerst het ene, dan het andere. Dat helpt bij het vertellen. Precies. Als je over routine praat, kun je woorden zoals altijd of vaak gebruiken. Bijvoorbeeld, vroeger werkte ik altijd om 8 uur. Of, ik ging vaak te voet naar het werk. Dat maakt duidelijk dat het routine was. Na het praten over routine denk je aan vroeger en nu. Ja, dat gebeurt vanzelf. Je gaat vergelijken. Als ik aan mijn kindertijd denk, zeg ik vaak: Hoe bedoel je rustig? ik had weinig afspraken. Ik stond 's morgens op en speelde gewoon. Veel buiten, veel bewegen. Dat herken ik. Vroeger had ik ook bijna geen zorgen. Dat herken ik. Vroeger had ik ook bijna geen zorgen. En toen kwam school. Toen ik klein was, ging ik elke ochtend naar school. Als kind had ik ook een vaste schooldag. Precies.
In mijn kindertijd was school een groot deel van mijn leven. Het woord kindertijd gebruiken veel mensen als ze over die tijd praten. Ja, kindertijd betekent de tijd dat je nog een kind was. Op school heb ik veel vrienden leren kennen. Ik ook. Vroeger bracht ik veel tijd door met klasgenoten. Klasgenoten zijn de mensen uit dezelfde klas. Precies. Na school speelden we vaak samen. Bij mij was dat vergelijkbaar. Toen ik klein was, maakte ik 's middags huiswerk. Huiswerk hoort voor veel mensen bij de schooltijd. Ja, daarna had ik vrije tijd. Vrije tijd is de tijd zonder school. Tijdens mijn schooltijd vond ik vooral gym leuk. Bij mij was het muziekles. Als je hierover praat, gebruik je vaak tijdwoorden. Bijvoorbeeld, vroeger, toen ik klein was of tijdens mijn schooltijd. Deze woorden tonen meteen dat we over het verleden praten. Precies. Je kunt zeggen, tijdens mijn schooltijd was ik vaak moe. Of, als kind was ik heel nieuwsgierig. Nieuwsgierig betekent dat je veel wilt weten. Dat past goed bij school. Toen was veel eenvoudiger. Ik hoefde me om bijna niets te zorgen. Vandaag is dat anders. Ja, nu zit mijn dag vol taken. Werk, afspraken, planning. Je denkt veel meer na. Precies. Vroeger leefde ik gewoon in het moment. Nu is alles strak geregeld. Vroeger was mijn leven rustig, omdat ik weinig verantwoordelijkheid had. Ja, dat is een groot verschil. Als kind hoefde ik geen keuzes te maken. Ik wist wat er gebeurde. School, lunch, huiswerk, spelen. Dat was het normale verloop. Precies. De dag was duidelijk. En dat gaf zekerheid. Ik herinner me dat ook. Vroeger wist ik altijd wat er daarna kwam. 'S morgens opstaan, dan school, daarna tijd met vrienden. En 's avonds naar huis. Ja, die routine was simpel. En ze was hetzelfde. Voor we naar het volgende punt gaan, dat voor mij het belangrijkste is, betrekken we jou even. We zijn echt benieuwd hoe het met je gaat en wat je uit deze podcast meeneemt. Neem even een moment en denk kort over jezelf na. Denk eens aan je eigen kindertijd. Hoe was jouw kindertijd? Was die rustig of juist levendig? Had je veel vrienden? Of was je graag alleen? Je hoeft geen lange tekst te schrijven. 1 of 2 zinnen zijn genoeg. Bijvoorbeeld, onze kindertijd was mooi of mijn kindertijd was rustig. Of, toen ik klein was, speelde ik veel buiten. Schrijf 1 zin over je kindertijd in de comments. Dat is een goede oefening om over het verleden te praten. En ook een goede oefening om over jezelf na te denken. Er is geen goed of fout. Iedereen beleeft zijn kindertijd anders. Belangrijk is alleen dat je schrijft of spreekt. Zo word je zekerder. En daar gaat het hier om. Nu willen we je een tip geven die voor mij echt alles veranderde. Een tip die simpel klinkt, maar veel oplevert. Ik ben op een dag begonnen een dagboek in het Nederlands te schrijven. In het begin was ik onzeker. Ik dacht dat ik speciale onderwerpen of goede grammatica nodig had. Maar dat klopt niet. Ik schreef geen lange teksten. Ik beschreef gewoon mijn dagelijks leven. Hele normale dingen. Bijvoorbeeld schreef ik: vandaag ben ik vroeg opgestaan. Ik heb gewerkt. 's Avonds was ik moe. Meer niet. 3 korte zinnen. En precies dat was de sleutel. Dat vind ik heel goed. Veel mensen denken bij een dagboek meteen aan lange teksten en veel gevoelens. Ja, precies. Maar mijn dagboek was geen roman. Het was meer een spiegel van het dagelijks leven. Opstaan,
werk, eten, slapen. Dingen die elke dag gebeuren. En ik heb iets gemerkt. Daarover praten we ook in het echte leven. Als iemand vraagt: wat heb je gisteren gedaan? Vertel ik precies wat ik eerder al schreef. Dat betekent dat je hoofd de zinnen al kent. Precies. Schrijven helpt het hoofd. De zinnen staan er al. En als je dan moet spreken, is het veel makkelijker. Ik heb het later ook geprobeerd. Ik schreef 's avonds kort op hoe mijn dag was. Bijvoorbeeld: vandaag was ik op mijn werk. Ik had veel te doen. Ik was 's avonds moe. Dat kostte maar 2 minuten. Ja, en dat is belangrijk. Het mag geen stress zijn. Niemand controleert het, niemand leest mee. Je oefent zo automatisch de verleden tijd. Woorden zoals vandaag, gisteren of 's avonds komen vanzelf. En ook gevoelens. Precies. Ik schreef vaak: ik was blij. Of ik was gestrest. Of ik was rustig. Dat helpt veel omdat je leert over jezelf te praten. En dat is uiteindelijk alles wat je nodig hebt. Als je je dagelijks leven kunt beschrijven, kun je ook over je verleden praten. Of het nu op het werk is, met vrienden of in een praatje. Daarom zeggen we heel duidelijk: een dagboek in het Nederlands schrijven is een gamechanger. Niet ingewikkeld, niet perfect. Voordat we afscheid nemen, willen we nog kort dankjewel zeggen. Ja, bedankt dat je de tijd nam en tot hier hebt geluisterd. We weten, Nederlands leren is niet altijd makkelijk. En over het verleden praten kan eerst vreemd voelen. Daarom hopen we dat je je vandaag iets zekerder voelt. Misschien merkte je dat je al meer kunt dan gedacht. Je hoorde dat je dagelijks leven genoeg is. Dat jouw verhalen belangrijk zijn. En dat je geen perfecte zinnen nodig hebt om begrepen te worden. Als je deze aflevering leuk vond, geef dan graag een like. Dat helpt ons om de podcast voort te zetten. Schrijf ook gerust in de comments. Bijvoorbeeld: wat was vandaag nieuw voor jou? Of, wat wil je hierna leren? Misschien wil je over de toekomst praten. Of over gevoelens? Of over typische gesprekken in het dagelijks leven. We lezen jouw reacties echt. Veel afleveringen ontstaan precies uit jullie ideeën. Als je wilt, deel de podcast ook met anderen. Misschien met vrienden die ook Nederlands leren. Samen leren gaat vaak makkelijker. En vergeet het kleine tipje van vandaag niet. 3 zinnen per dag zijn genoeg. In het dagboek of gewoon in je hoofd. Vandaag, morgen, stap voor stap. We zien je graag de volgende keer weer. Tot die tijd wensen we je veel rust bij het leren. En veel moed bij het spreken. Tot snel. Dag en dank jullie wel.